Onze moderne samenleving zet ons aan om meer te eten en minder te bewegen, waardoor overgewicht alsmaar toeneemt. Meer en meer studies geven aan dat een omgeving waarbij overal eten aanwezig is, onze hersenen activeert en het hongergevoel versterkt, 's morgens, 's middags en 's avonds. It's the thinking about food. It's the exposure to food. It's subtle, unconscious cues that we are now surrounded with. They're the seed that gets planted in the brain to start the whole reaction, to be driven to eat a particularly pleasurable food. De laatste jaren blijkt onze trek in vet- en calorierijk voedsel te zijn toegenomen. Wetenschappers hebben dit fenomeen een naam gegeven. Ze spreken over hedonic hunger. Eenvoudig gezegd gaat het over eten omdat we er zin in hebben, niet uit echte honger. Bovendien is goedkoop en calorierijk voedsel overal en altijd beschikbaar. Niet verwonderlijk dat er zoveel mensen moeite hebben om hun gewicht onder controle te houden. Baanbrekend nieuw wetenschappelijk onderzoek over de hersenwerking toont aan dat een omgeving waar altijd en overal voedsel beschikbaar is, een veel grotere invloed op ons eetgedrag heeft dan wetenschappers tot nu toe geloofden. Deze onderzoeken maken duidelijk dat het niet enkel over wilskracht gaat. Het verklaart een mechanisme in de hersenen dat ons actief aanzet om te eten en geeft ons een beter inzicht in het waarom we eten. Weten waarom we eten geeft ons meteen ook de mogelijkheid om in ons programma de focus te leggen op die zaken die werkelijk helpen om controle te behouden. Maar laten we eerst even enkele decennia teruggaan naar de ontdekking van het onderliggende overlevingsmechanisme dat mens en dier aanzet te eten of te stoppen met eten. The original science, as it relates to eating and body weight, goes back to about 1954. A guy by the name of Elliot Steller proposed a theory called the homeostatic model of eating. And essentially what it showed, and it was done in laboratory animals, is that the hypothalamus, which is part of the brain, was kind of the central location of where things happened, and that signals were sent out from the hypothalamus when food was needed. And blood sugar rose, that person would be told, okay, you've eaten enough, you can stop. Blood sugar would go down, and then that would send signals to the hypothalamus again saying it's time to eat. And the theory was that this mechanism of controlling eating to be at a body weight, which is essential for survival of any species, was centered in the hypothalamus and really focused around blood glucose. Echter, er was iets wat de wetenschappers niet konden uitleggen op basis van dit homeostatisch model. Volgens dit model stoppen we met eten als we voldoende suiker in het bloed hebben. Hoe verklaar je dan dat we na een maaltijd, waarbij we ons aangenaam voldaan voelen, lekker verder eten als het dessert wordt opgediend? Dit homeostatisch model verklaart niet waarom mensen eten wanneer ze geen echte honger meer hebben. In het verleden was de aanpak van de meeste traditionele diëten dan ook gericht op psychologische oorzaken, ook bij Weight Watchers. Troost eten, stress eten, te weinig wilskracht, negatief denken werden als voorbeeld gegeven om uit te leggen waarom mensen meer eten dan ze nodig hebben. Met psychologische hulp zouden deze gedachten en gevoelens beter kunnen worden beheerst. Toch blijkt overgewicht een toenemend probleem te zijn. The idea of comfort eating or emotional eating does not explain obesity. We can say that perhaps we're a little bit more stressed than people were 100 years ago, but they had stresses too. And it doesn't all mesh up, it doesn't all fit together nicely. Technology has certainly advanced over the years, and we now have the ability to look and see and measure aspects of what's going on inside of the body physically that didn't exist before. De technologie waarover Karen spreekt, heeft wetenschappers een beter inzicht gegeven in wat ons aanzet om te eten als we niet eten om te overleven. Door de ontwikkeling van de nieuwe hersenscanners, de MRI-scans, kan de onderzoeker precies volgen wat er gebeurt in de hersenen als onze drang om te eten wordt gestimuleerd bij het zien of ruiken van smakelijk en calorierijk voedsel, of gewoon erover horen spreken of eraan denken. En in onze obesogene omgeving is dat type voedsel bijna altijd en overal beschikbaar.
Beelden die te zien zijn op de MRI-scan bij mensen die door externe prikkels zin krijgen om te eten, zien er exact hetzelfde uit als bij mensen die eten omdat het suikergehalte in het bloed te laag is. Meer nog, deze zin om te eten voelt als echte honger. The response appears to be independent of that physiologic, I haven't eaten for 12 hours, therefore my body needs to eat from a homeostatic point of view. But those signals that are released and the response to those signals are identical. So in other words, if somebody says that they have just eaten a little bit before, but they're very intrigued by ice cream and ice cream becomes available, they will have a physical reaction as if they have not eaten for a long time. They'll be thinking about the food. They'll want to eat the food. They will be driven to eat the food. They may start salivating. Their stomach can rumble. All of those signs that you usually are used to think, oh, well, that's because you haven't eaten, happen because the brain is seeing that desired food and is sending signals to the body to eat it. Deze nieuwe wetenschappelijke inzichten tonen aan dat de drang om te eten niet enkel ontstaat wanneer het lichaam echt behoefte heeft aan energie. Ook vetrijk, suikerrijk en calorierijk voedsel kan ervoor zorgen dat de drang tot eten even groot is en even echt aanvoelt, maar dan gedreven door hedonic hunger. Waarom reageren onze hersenen op deze manier, ook als we schijnbaar niet hoeven te eten? Wetenschappers menen dat we die eigenschap in de oertijd hebben ontwikkeld om te overleven. There were times when they had to eat more than enough in order to survive the future. Think, if you will, the harvest is in the fall and the winter's going to be lean. So there became a requirement for humans to develop a system where they would be induced to eat more than they needed in the moment in order to survive in the future. Nothing is more essential to survival than body weight, so it makes sense that the body would have a main system and then a backup system. We leven in een obesogene omgeving met rondom ons verleidelijk eten. En tegelijkertijd hebben we een zittend leven waarbij we weinig energie verbruiken. Helaas is het menselijk lichaam nog niet aangepast aan de huidige leefstijl en heeft het lichaam het hedonic hunger systeem nog niet uitgeschakeld. Telkens wanneer we in contact komen met vetrijk, suikerrijk of calorierijk voedsel, kan dit, bewust of onbewust, leiden tot een echte drang om te eten. Maar we zijn geen slachtoffer van onze eigen omgeving. De nieuwe inzichten over hedonic hunger helpen ons om anders te kijken naar gewichtscontrole in deze rijke samenleving met altijd en overal een overvloed aan eten. Het begrijpen van deze omgevingsfactoren helpt onze deelnemers om gewicht te verliezen op een nieuwe, eenvoudige manier door te focussen op dat wat in ons programma werkelijk het verschil maakt, op wat werkelijk helpt. Hierin is Weight Watchers pionier. We zijn de eerste die deze nieuwe wetenschappelijke inzichten aanwenden in een programma voor gewichtsverlies. In dit nieuwe programma zullen we ons minder toeleggen op de psychologie en veel meer op een oplossingsgerichte, altijd en overal benadering, waarbij we de deelnemers alle nodige hulpmiddelen aanbieden en vaardigheden aanleren, nodig om deze omgeving te laten meewerken en niet tegenwerken aan een succesvol gewichtsverlies. Betekent dit dan dat we het bij Weight Watchers fout deden? We know now with these new discoveries in the areas of hedonics to really shine the light on environmental cues, on the creation of habits that work specifically in terms of reducing or managing hedonic cues. And so it's not that Weight Watchers has been wrong in the past, it's that it's been broader. And as always, if there's anything about Weight Watchers, as new science is discovered and validated, we bring it into the program to help our members be more successful. And just as we found in terms of ProPoints, that the macronutrients affect fullness, now we've got hedonics and we have this whole brain thing going on that we didn't know about, and we're able to develop more specific tools that combined can help our members be more successful. So wrong? No. More knowledgeable? Yes.